Het is een heerlijke dag. Ducht dus alle je mooi. Dit is van Jim, de Frieske Fjouwer, op de 108 FM Roem. Goedemorgen, dit is de Frieske Fjouwer op 108 FM van Jim. En als hoofdtekst Janko, maar is een heerlijker van Omroep Friesland. Dit is de spetterplaat van de Frieske Fjouwer. Het werk is die en ik viel me vrij. Zo naar de dij en de laag is naar mij. Hey, het is een heerlijke dij. Dit is dus hobby. Eén keer hier dan willen we graag knallen. De hele dag gaat het trouw. We zijn vanmorgen om 4 uur bij we start. Zo, En vannacht om 12 uur gaat de zender uit. dan is de peuter lekker weer tank. Dan gaan we de putter uit. Ja. Ja. Maar het is ook net zo'n risico dit. Het is net zonder risico. Nee, want het is een illegaal uitsturen. Ja. Maar goed, Toch, wil je dat dan? dat is de passie van u. Jim Harkje naar de Frieske Fjouwer. Jim Harkje naar de Frieske Fjouwer. Goedemorgen Janko. Goedemorgen. Du hast een plaatje maken en wij gaan dus het thema maken Janko. Fantastisch dat ik een thema ben. Mooi hè? Ja, ik ben, het is een grote eer. We hebben het wel nodig. Ons doel is om in de top 10 te komen van de Friese top 100. Wij nou, best één noem ik verkeerd. Hoe? Maar dat wil ik niet zien. Nee? En dan wil ik geen top zien. Dat wordt nummer 1 top, ik al nee. We hebben naar beneden? Daar geven we voor. Ja, dat mag. Dat mag Toch? wel. Ja, Ja. dat vind ik wel. Nou, dan maar we zien dat we die Gurbe Douwstra van nummer 1 ook Ja, de Douwstra, die vege finale van de kaart. Daar rijden we mee. Je maakt een heerlijke rij. Nou ja, we hopen dus dat mensen nou stemmen gaan, hè? www.omroepfriesland.nl en daar kun je de top 4 op, Jan. En dan hopen we dat mensen thuis die nou luisteren dat door. Ja, maar nu komt het al volle verder, want nu zie je stek bij u. Ja, dus kerstnagen waar het heel lied meer al in het hinder brengt. Dan komt het op vreemde plakken. Ja, dat kerst wel zitten bij, op vreemde plakken bij aparte mensen. Ja, Dus nee, dat is hartstikke mooi. wij hadden tekst, de muziek zit klaar. Hier komt Janko! Hey! Het werk is die en ik viel niet vrij. Ik zo naar die en de lakens naar mij. Hey, hey. Het is een heerlijke dag. Het is een heerlijke dag. Het is een heerlijke dag. Hey Janko, bedankt! Bedankt jongen! Hey jongens, draaien! Stem ik op de Frieske Top 100 op Janko en het heerlied. Goeie. Goeie. Nou, goeie. Wat ben je me man? Maar die man die wil net weer kabels om je. Je handel je netwerkkabels? Nou, net echt. Oh. Maar ik heb ze wel. En kan je met wat in je zullen, hoe de prijs? Nee, dat ben ik helemaal. Daar hebben we dan niet eens op vragen. Nee? Nee. Door die televisie invullen, dit is zwart, ja. Dankjewel. Bedankt. Jo. De man van hier een bakje willen komen ze er straks bij in. En wat vind je ervan dat je man in netwerkkabels handelt? Hij handelt er net meer in. Hij verkeert er eigenlijk virtueel geluid. Vreet je hem daar maar eens naar. Wat voor Dat is geluid? wel interessant. Wat voor geluid verkeer je jou? Virtueel. Dat is het waardig. Dan hoop ik dat je dan via de uitlezing in wat het Oh. is. Kunnen we een stukje jaren? Nou, dan binnenkomen. Het is alle verschillende manieren dat de gitarist speelt. Dus stel bijvoorbeeld, ik wil een gitaar nooit aan op mijn toetsenbord. Dan krijg je ongeveer dit effect. Dat kan je maar horen keyboard zeg ik wel. Dit soort geluiden krijg je nooit met oren keyboards, want dit zijn namelijk opname geluiden. En oren keyboards is gewoon een,
Daar is een sample genomen en vervolgens is die synthese bewerkt, met synthese. Weet er ook door, dan krijg je nooit dat echte geluid wat het nou heeft. Dit is echt het pure geluid dat ik gewoon in de studio opgenomen is. Dus dit is jouw hobby? Het is eigenlijk mijn werk. Het is mijn passie, laat ik het zo stellen. Het is mijn passie.